Ik denk dat je dat toch nog eens te goed moet nakijken, nog niet, want er is nog niet veel uitgekomen. Hè? Kijk daar allemaal nog maar eens te goed naar, want de dingen die kent je toch niet. En het feit dat je hier van Titanic nog niks gelezen hebt, dat vind ik ook maar heel raar hoor. Dan geeft u wel heel wat uitleg over heel spul. Hè? Are you ready? Papa, waarom wil je dat eerder die schade hier aan liggen? 41 graden, 44 graden in noordenbreedte, dat is Oepsie. 41 graden is